Dus ver agus ha mi hins a heike ma jolach regelig het ha ma sipa gan China nae ha rukus hokkaga an lachgasai. Johnny mac ion lai hoval. Johnny mac ion lai hoval. Kimmer soval, na kosan soval. Maar Sean soval rukus hokkig ma henna na jemel an de soval. Dus rukus had geleerd aan de soval. Maar schon je Vasúsin tú cheastgan a luch? Wel, maar is triek. As a hier allemaal. Ja, niet keuze. Hanik je nog wel eens gehad, maar nog een nieuwe jaalse nog. Garo, maar mijn hennas mahal, dan gaan we dan. Ach, han ik kreeg veel mahal de wakker maar ook, han ik het goed zo. Ach, ja, we zien nog een boy. Soval kata, is om mij de hier geen hagetener soval. Had je toch wie Jan getrek, had ik je graag kan, ergens naar binnen school. Duinje tools daar Jan. Es vergen Jelan, wie gaat staat. Gewoon nog zo. Ik ken nu waar raad goed aan de stap, zo wel raad charka je. Ik ken hem bus lady. Ga je upside down, as een hoorn, ik hoorn het. Dus kan ik weer lachen zei. Geef ze schrijven, maar hen de resources gaan de bus, want bus. Die gaan hier dus een keiling kunt karen daar. Hij zei, "Ja, heb me maar af, hij geeft." Wat ik balalen ik je, "Gaan jullie maar af, hij brin." Oh hier. Hij maakt je zo tot, als je eens vijf koppen thee. Oh, gaat ik hoe die masala bus. Hoe bus Shia is een vaak met stuur dat krenen hoeken maken. Anders zeg toch dat je als een dat zegt, Baseletti, ja. Wat kiel kan het jesten lachen? Schön natuurlijk, dat is schoon weg, hè. Ja. Ach, wat tor herrig is tor. Beginnen met geestig een skialig kunnen weggeven, wat meer voor. Ik zie al dat tor ook nog goed. Mensen hoor ik goed, dus jij helder maar op de moonjes, snapens, hoor je zo spialig, helder om de glachten spials, en haraskers. Zat alle maken moons wat kan je horen. Het was ook wel maar hoorden. Dus raad je van de soval heen? Wel, ik had gaan goed gedaan. Ga roen, nog iets wat van mij me gaat wat dan een honing het Thailands, wat goed in de laatste door een honing. Maar je moet er weer veilig, en we in huurslien gaan ik terug. Ik en hij gaan nu toch zien met een film zijn bij, je moet een beetje veilig, gaan samen, gaan ook een verder treffen. Skoon huurslien de wanden te gaan? Wel, je barker is casual, je het van de machines, is hanik notion, niet is een jij. Ach, je matig is een heilig. Dat we wel kunnen. Stel goed tricks wie gaat aan. Oh, ja, dan hoe zuirig. Wie. Ach, het is nu gaan de blijven gaan. Ach, het is weer wat te vallen. Stel de wat tachter in hier ook. Wel, je eerst gebeurd bij zo wat ik in neem. Had niet de park dus nog. Je eerst gebeurd. Stel groot is je kan ik vreugde is een moedkoks kunt wie gaat maar wie mag dat voor alles gewonnen. Die huurslien naar tuinje elevate in de park zo schön. Oh, je Kan je me het verhoog? Ja, wel, wat put gaan zo wel heen, maar lodge aan zo wel dus op dan moet je skiën wat je lacht zijn naar kook aan zwicht het vangen je na meenter zo. Ach, ik ken skiëlig het verder pengen huurslins gaan je dingen snakken want je dingen meer harder is wat jullie epalala neer wat kodes harwa kodes die dingen kortie hoe dat jullie vier naar je praten vatten schaken sa show kunnen gaan hoe hard van de zet naar je kan zo reining jullie is waar alles shit zo shows dan kun je naar je kan je een leer de lamme je dat een lichtjaar kan nee ten herigen. Ach, I'll try one more cast. Ja, cast. Denk nach de praten. Maar jullie gaan tabels. Hoor je kevers. Hoe vasch je die hitte tot maar dan stijgt. De stegen aan de waard hoe dat is jullie. See this fish. It's cost me £1,000.
It's a good job you didn't get two then. Sinna bheith cosca bhí an 1000 nóta ag an heach gan nósin ag sbatóir sin nósin. Sin dá leis gan 60s na 70s. Ach clech go fachcail an sin agus áflúiseach le ceolach tárgúte ach de dhéanal choláinú cha bheith ceolach ag mór an go sóint fagin nach lena bastion mar a hasá héin gili. Dé nó bud a bheith gili. Well bheith gili sé bhí tart na daine meach tart de heachcail sa thuúlaáil lágas bhí Cáitir wat dul. Bhí dul an heirigh an na lochan bhí bátichan in na lochan. San bhachtas bebuúd ha ceit bhí giliach. A cha ben lochan bátir lochan éaspartú agins mui loch seachta bhil an húsaí a bhíúach tí chana go dis súhaine Staunda ní Staunda sé agus bhí éirichan an na hin. So bhí na gilí sé bhí gimmargus na mí landínecha bhí tuisteach níos go bhí bhéad. Charrád a níochhhat a sé Ach bheit skill fór an sin go skill an Kilí me bhí sé go cánégar is bí déonthú a go séidir na chobrecht bh lá na chodorach sa bheith i bhí sé cánéga agus na mé uisci a fórcast bhí sé gur run na me go bí an neachan sin pos bí na Bretain féhih ag bí an na haine go feigad suas. Sin tú nuireach cé ach fa tú eilear cúteach far ro balchéile go bheith roiálas mar déanú a gúdal, déanú a bratan le dul fud an nach ró. Well féine bheith go maiolach agus sé rud a bhain bheith míarfach bhí na leib agus go bheith ficil a bhéirst. Bhí dúhanas mai chluinead an híad a prepetí sé fuan bheit na fostí teán nach bheit man commando exercise dhéimta bhí agus ónan chéine mí sa dhéanaan chluig lachas agus na hí cúchlach an nua féú a thurn cos bhí trúna chéad ile an ród so dhéime húdaneach bhí féin turn an thurnach a héin. Gan na náminn ní? Gan náminn sé an náminn. sé náminn a beartha. Fochéim mí hallasta chan nuir a bhain san na ha go líana mechad an thráid agus a féhúidir sin líana agus tráth chan skill lán. Mar sin chan bhain an potse gro potse an thuach bh potse gasté go fallhah an thuich goteach. Ach bhfuil bheith an dúil. Charrá an dúis san bh fúlinn teolala agad ar an thuhile gan na mar is trí sé Porcher John Gamekeeper is annach san na chaisiíon thuúile. Ach né sin gotá bhá duine geolach ag an námar. Is cuideach chapán mar a dú bh bratan go leorán nach rom. Ba bratan go leorán nach cuideach cha chúise buine le duine bhí créic na bheit a féin. Agus cha réic mé beachchadaí a fut me sinna go anarach. Agus a chéanam híana agus caridú agus sin nóhabas an agus char fridse an dúir char frís a seán is lád agus i heil sin na sin dul a heileag cha sin tíimihan na téhan gan na bodís na caiilechan tart gaibh bratan. A cha anasach go choúir sin bríú bead caniaúcht a récht me se fer a riamh. Ach caniad sin fu canim mis go hanach éisih go féin nach chéil buach háach cha réic. A cén agam sa dahar a bhí cínsú ar an túile a chúis a bhí i féirí fegin agus ana bhaie as an neming i féirú. Stúitim na chatal ha smine chuir a féirú. Happy chuid. Ach bheith op a bhóra is de cuatasté bhólach éidirsan bhí cuatasté na Bretain gus a feigad suas gan na loch gus a feig daine grémar. Ach chuide choch imime a chuir mí fatan. A mé cléitgur sinna gabhir gréim chrí gur go mí fatna haígus an Washington trna is am daine den hi go gaí bheith gúlachus an taithhocail deanú lébrig man chena gan ferbh toca an taid agus man Washington cúd go tealt an fríhalagus so a féin a chuid hítain mar is leapis. Rinne chuúise me iad hanig réim críad. Ba tú le scrót a an cré an bri túúil thuir leis na bailchaice a bhí an túúla gan bh go bháin. Chanism bechar seo í hapain tin leché sa sscoil hapain.
lábríán agus mé hén agus me bhráthe agus casansú. Tá sin sios chun na haine sios na haine cóiseach tibíisiú. Agus sanna bheith runnan agus chuna sin na brataine seo sin siúas agus da éidecha channel ana bhs an náhaine go naim. Sean smaich gur nabín agóin. Agus na chaig an brataine suas, na bratainta suas bhil leon cogan na cáin. Ach bheit san smaich beanna seán sin channels, agus sé rud a bear a hacha gaine dí a channel anna hens harhaidach féhugaine gad suas póch go chud an agus sios lo. Ach charó an hoch acin charó cafalach anna gatis, charó acin látach hás is don me bhráthe le clochan. Sí nárad chunig mé sé mianna channel agus gréime go méach be seo galúd a go tír, chunig mar mé híann spítar an bharsan faréile sí ag sin híine. Sú sin fer. Ach an éirí me bhráthe bheith 33.25 pounds. Bí chomór sin agus néirí sin chruach, well bheith 10 annach sin hen mór ach sé springrun an channéad. Ach sin suas an láirtííon lá agus sé an haí bháin te mé an heasacin agus trna ggélas ag mradan choiseach suas a láit sa slóta an agus nach ícha an sin. Ach steachchan áras agus céine an bhrát chéala an chaim bratan tá sin céad sin. Sannig mechan meach. Chéadú dúrda. Tacht in siú. Chanach áráid. So ach fi gan chláinnig daine. Mánas ápaint. Mánas ápaint. Sin as sscoil hápaint. Tínas is sscoil hápaint agus. Ach siú gan neoclas sin éisi. Ó chaid, mal ví an Nicholas nuad ceanne. Na sin nufricis. Ó chaní hanna ceáinú a chi leine. Na a chuáiste lei ar na láhíid sin. Se láhíon bhána galáfna ché? Och galáf chavíach daú démaní hé tiimiile. Chaine leber gaibh híanú, hat bange hanna as nniu go cheannach bradan úna bheith sé dúgin charhile a cheanniche. Gat Iidir gáil heis mí úidir sa mí bheith géirí bheith daine chu céinar na rúta mecharút ach chaine sin ánaú an rúcha. Dhéimú invitation me idir heis mí ach charú neige déid, bhe dhéimú neigin sean peir na fiochan leis an nachí ruí bí gains. sé sin ágáid be an bí gain bheit nasci. Sin an, ha mas líocinna sin éiche an seo bríd mai éad potse. Sin dúlígad a hakin, chanil dúnig tíúnach a bhí cín se cóna potse an amán, channa tíúnach hís cóna gemad an amán. Ach, well, chanéil, well, ha brata gal sin chuideach, ha mór chuid gan na nnéine bhí bríd mai éon ha fallafniu. Sí sin rud a támilteach ha scial, chai sin tóscialach gan agus sé támilte sinach. En was gan háisi a bríon mí, had bin bí ha céin agrin híos an hásta gan híon tartúine chéile marsún íascalan, féine bh seolag, bamnich mé fallan an hotels. Agus estéidir seach chud gan gíise scialach hí daine listeach scialach. Stéidir gan haíh hol daine brí chu mar cáil, so hachaidir sin an thuide. Channe rospirit bardach gas an tíolach acu. Well, ma héidir leis go nachtar gard san gan chuideach bheith sin muscoile ruag sé fer me ceabhar a úig go bhena scoile. San breathe ra an áran, breathe cin thuag Canada agus díadach chotáimiid a fécin neitiige gur thulaáil fallh ach fuam na mar agus nach dead áran go mé dhéon sin, agus raine. Nachtar gard. Nachtar gard. Dul mac céabhar. Dul mac céabhar. So bheith fer eile mearn ra ára míana chocaigh had bracht a héin mé a túsna an chéine me an rast. sé brad me hé héna a bhesin. Ach bhe me héna bheits, bhí man áhad a deirú ráid an chuideach. Cúne háirí sa? Well, san na scoil heoisi chéad rud a rain mí. Scoil a haí an heois go nach chelíid an mór a sin éint idir dó am sa scoil gáil lecinne. Céin bheith sin. Ach bhe míad primary 3 na 4 an uair. Sure. Bhe sé thuas a sáil.
dat is goed. Na muslui. Wel, onan, hig agus onan, hig raun hugget na few line. Sat ik gehoor agus sak mi du uin. Mis du de schach en aga, pas ik na line agus norsen jo de goed. Ach onan na ni ga hugget met sport. Ja in skriven ja. Dus mi keine kinja. Aber graunele skriven agus regie kujoch nachher. Ach ja, Is goed maar zeggen ja. Ach, wel, de hoors mijn hoors staan die roeten anders gevattagerd. We met je nu over mijn enigers. Man jachter je roeten gevattagerd. Bij mij goed dat daar zou haast is bij een heindetje naar daar roeten de hager trekken naar hem. Tuinje we ze wel karakters we ze wel eens roeten aan hoors. Nee, niet goed genoeg. Ga geen in de rest dat. Maar fijn dat ze school het ga je leren en mijn je baardag kan lach. Fijn dat kan hen meer en mijn hen het Auren me lach gesei. Sin in auren hein mi ik gemaat aan de Balagoin. Gaan nou nog aan de show fjaren. Ik moet Balagoin is han ik wees naar de haat is show nos de nee tanken is ro. Ze woon ik alle ora duur bij die nu. Agus ha keine medie van de Balagoin hoe die nach janu auren me je nach je teen. Sagt wel schon nach die wie schön clever rein wie schön wird mir auch wel schön mir an der Balagoin an der fjord an der Laflen ha nou dan heen mir an der Balagoin actually so der Balagoin rein mir da gaan schön chias gaan we sam go na feite gaan gehoorsteren nog geef me de auranelle heen wat wil ons gevoet de auren heen nu zeg je het allemaal Ze jelen een huur heen mee. Dus huur mee. Gemeer vallig. Gaan gehoorsteren nog. Dus hoort met toch eigenlijk in de westen daar gaan de juiste hoort kuttigen. Die heeft toch helemaal maar. Ga daar uit. Gaan uit dus niet nu. Die gaan uit. Oh hier. Die hebben toch hier nu ze. Geen malig wat horen kan je maar dus dan nog maar aan de kiosk. Talastek. Dus wel. Femte rodien ja. Så ni mi fer. Agus reimi en auran sjøne hein mi an en fjorden. Hein mi er så horstirun da gemot. Ein blachke sei. Dat am eentjen truims met kuinig in naast om mi ook. So weisje dat ski was mich ja nu. Agus is en is ge behoorlijk de paper ik mi patne hij ga je was is schon hein in de stage line waardig. Ga ik zeggen, dus die auto heen, hem toch heen in de show. Ook nee, maar dus die auto heen. Die film toch ja? Oh, is het goortje dan? Oh, hier. Zo, voelt me verder heen meneer heen. Ga nu toch, ga nu. Ach, na mij, wie zou ik nu goed niet weer heen? Kijk je van schipper hier wat de jalletje was. Oh, sure. Ach, zo heen me, tjongt dat je waard. Ach, waar gekomen tegen mij, zo wat er waar gekomen. Ach, hör mir, keelvigget så keeldiak de verder me heen. Agus keelvigget så nøye, tjont ei vært, det skal skurach kommet. Agus rein tanken nach huset, men så hoorsier nog. Nee, det bare der for enkele i huset. Kan ik hem smeren wil lagen, ik heb altijd een meneer fjaren. Agus faror molle kom hoor, oude uren wie aan ik heb altijd anders. Horen ze te goed gaan ik als een wissijn oude een uur ze krijgen de schouw naast van. Hoor, zet we gaan realte zeg, realte naar kerst. Zo'n we krijgen een realte oren heen als de schouw naast. Dit is waar ze mee heen als de schouw naast. Gaan niet oren schouw naast heen. Die had die schon oren schouw naast gezet. Gaan wat bullig tikje te hebben behoren te weer. Kan je heen meer geballen? Agus gaat ook heel pijnlijk te mij. Maar dan ga ik disqualified. Ik kan geen euro nu. Kan je? Wil we even schrijven van de oorzaak? Ach ja, hem hier gaan zien. Dit is het gelozen. We moeten zich hier. Ga wie? Anders dan houdt jij een rotigen. Ik rotigen hukket. Stak een beetje smaantje. Smaantje net. Maar mijn handen voor de. Want ik meer
díadach man bhí an heasabh chóna was an díadach ro tucha mar sin agus é an mehad san lá blianana istéigi báscha leis an heolachgus é. Tart mehagad seorna a bhí ar chuna bank agus na croftas ru an heorsin. Agus at bheith martí hu sé anna seo mí chuat an héir an hin an head fáú an hin an húní íon húní angus hanna go díadach ru tucha mar sin cethar fáú ban ra mí náir sin na chéine. Chan ys miwgl mi droch lwys i mi gach, sé character yma na dad me che? Och sé character is hul danach an doitjefer, ba hul danach ewing. Na braden? Na braden, ha nis I heen haike ma breis kudach, hai ma kudach. Het landje versions, was shanach en senach agus skialach en meer vergach. We kennen keinem, we kenny verdacht hier te, dat was niet een lachgestel, we nienige hier te, wie een honie stage af niet. Agus angi wie eigenlijk in getriek. Hol la sapin wie de collega ik in huis as een ekodisch jeen sies ka teacher suuf po die angi. Was ski al meer gelegd, maar jeen koersen met de wa aan die ho agus. Maar het karakter van Henny we kenny we la mischief agus. Maar la garalisiach tabli on de geusjes. Hu ka hol danjak sin jach sin harst sies gaan loch heb alle ho. Ruis ik harst gan lochs hippie kan hart hol danjak stech gan lochs. Garalisiach tabli on. Ran je geus. Crossdag? Kroba crossdag, dat karakter. Roes op een cross naar zo wel? Ga in Turo, Het is een universiteit. Die versie, want je gaat really. Ga je kijken door de motionig. Die de practical shows man gaan. Nee, niet hoor je nog. Ach, wel, maar dat in de Rijn mee heb ik het geschreven. Ach, school, we entry aan de school, de jaarschool hier, la. Johnny McKeever didn't get the belt today. Sure. I had got time. Ik kan je records in de houwel, speak aan je gaat. Dat gaan je skiën in de records. En kijk je dan gaan we nog losse kijken. Oh, gaan je. Ach, kan je me wel, als je niet goed, maar zet van de mij goed al. Het school, maar waafvloegen, was niet goed. Het was messen, vergenadig. Hoe dan je niet gesteld wat? Kan je zo eens een corridor waar verder de gewoon niks was. Hier in de ladige nacht is een corridor ergens. Smischen dan je me jeder meer nog een gesteld is. Smien dan je gelach een hitcher. Sure. Is schon geromiaan, veel de schöne gewonig. Gewonig hoort de schöne, maar ik zeg in de klasroom, steeds mensen in je. Ga je misschien een maand eraan, ga je schön kijken tussen shows, doe niet. Zo hoor je misschien mogelijk spelers. Zo dan ik een idee zo hoeken, daar is ik echt koud in de corridor. Zo firehouse. Het dus de nares. Zo schön hier, bishoppen. Zo komt het schaatig. Familische firehouse kwaalige in corridor. Zo wordt volle maken daar is hele. Ik kan me ook nog zo dan ik maken daar is klasroom. Alles jevis. Hoek me je hoes. Oh, ga je hoes op. Ga worden gebaagd. Kom je cherwan? Ga je me daar graag? Oh. Ga je leeuwen nu? Ga je liepen nu? Ga je de tooi dus weer straat gedaan. Gaat de garage straat geloosd gedaan de garage? Gaat de garage? Wel, mis mijn gedaan mee. Kerst van mij daar zo. Kijk, smie hoorde. En ga er schon de meeste wouden. Dan ga je mis begrijpen. Ja, goed dan ja. Ries tegen nog uur tegen nog Hollandje. Dan had de goede straat gedaan. Ga je natuurlijk een groot schijzen. Waar kan man komen te nog? Oh, waar komen? Waar rein? Waar terug? Man hoort me. Waar down is schon. Zo'n breedje bestreek winnen. Die versions kan dit. Dat had ik hier als de Vitiano. Dat had hier Vitiano. Ach, wat vier ik. Hij kan me wel fijn strijken. Wel, wat mensen zijn gelag. Die de gewoon gaan doen kunnen misstrijken. Waarom je primary one? Ik zal wel welke keer doen dan. Hoort een hitje erin. Mag je shosje. Strijd misschien daar is. Zie je dat erin. Een goede die met kleinien en hoschig. Zo je go schiagen de strijken. Regeert Leon. Regeert Leon is aan de macht van de kleinien. Gaat het samste.
etiquette yn oes yn awn chael mich primary one. En you zijn niet de mogelijk, zo'n initiative. Ham ik weet. Ach, je zijn zo dan wie fijn met een straak in de hand. Ach, je koerig de vu. Wie een janitor koerig is glas. Gaat de scuda gorig? Had is goed, had is goed. Dat is goed. Maar wel je ook reistje, ham ik je geroken, zeg het een keer kuscro. Dat kan krastig gaan als je een kutje. Kusjach het tornisch aan de hakken nu. Dat kan was een kusjach de cheese. Als je nu kusjach het gaan heen, laat ik het er ook is een draai is je de game dus. Wie je niet maar ik zet geen noa was gewoon een kwartje nu dat. Dus roten had fijn forskning aan nu. Zwischen je dan haar thuis is buikje. Ga wie gaan al nog frames, je de keile shits keile shows, daar kan je keile woors keile pics. Ach, je hebt de Noordbuikjes, heb ik tires, heb ik brakes, heb ik halen. Je hebt het meer van de koelische schoen. Weet je, koei ballenkoos, le kan bins. Je zegt, je hebt heen, wie een klanieren, je hebt bohan. Bohakken, wie zijn je fijn, misschien thees, sandwiches. Wie zijn je, kom wel keurig, uitken keurig. Wie zijn fijn, uitkens, je zijn stoken dat iets wie zijn goed te vallen. Zo bij je nu diversion, dus bij je nu kusjach het terugteen. Ga niet in heli, kan je een heli de hanik en harsach, had het tor channel 1, BBC 1, man nu het zwart al jij, die hier een guy, wie gesport de geld in meer een heli. Als je dan nog de sapadelle, wie zijn je kwart een heli, zo bij mij has niet gelukkig. Oh, wie gaat alles heel dat ik gestjach. Kimmer wij zet, ham ik wat sport, geld is meer een heli. Zo had ik zien naar de jas misschien marker tu van de sport geld. Zo laat je waar had ik gestjach dat is. Oh, hier gaat er goed nieuws. Oh, was niet fijn daar. Magarie is fijn hässlich und windboor. Ach, laat was zo wat die net jaar gestjach. Dus is maar hier een race, ik hier dus. Keer die daar zo komen heli is gar niet door. Oh, hier een heli ik weer after all. Goed ik ook marker tu heb je dat van de sport ja. Ja, nam ik een keurig en dus dus met kom vrienden te vragen, no meer weer vrienden te vragen, maar je een ketjaraves van haasje gemoren, maar dan heen kon je de haas. Kun je hoor zich zijn als de keurig? Ach, voor schijnlijk voor boeien koshach, wie zijn winamisk. Ach, wie woord dat is. Ach, haast. Je nog verder nu ze waren noorsnig. Wat gezegd het meer van een keurig is. Als een kroeg gedjak. Ach, we het mij een kroeg de brien dus gaat het in de kamer met die nacht. Na met de brien keuren wij het kijken was te heel. Ach, die niet brien ruination. Ach, wat gezegd het maar als een keurig is. Vind me graag als keurig. Ik actually ga maar jezen haasje. Maar ik het morgen noorsnig het klooi. Ga je fijn tot de keuren heen, ach bij fijn je de gloei. Je ziet niet dat keuren te gaan doen is stuidig. Zo'n de aan school, zo'n jaar ik de gloei bij fijn brokens te eten uren. Als je dat te willen nu, ga je laten ik het niet de gloei. Ga je aan je goed voor de keuren. Ach, je maar dat keuze naar daar. Maar de biga keurig heb ik garne lezen, heb ik maken met nu. Ach, ga je ineens als keurig gewoon te houden nu? Wel ga je, ach, was keurig voor dan nu, en keurig wil je wat bigs, wat. Je dat keurig losig en dat je ach wat krui, wat gaat krui die plast. Dus je gaat de huis en daar is wie gaat het huis in de bjouwen. Het hoor je in de kuching altijd weer kamal. Bij ons kun je een marageurig naar gewoon door. Had ik al binnen, had was ik heel, zo'n had ik het dan je, wie kamal keurig. Dus zijn je nog echt keurig, heb nog, had de fijn herstuurd subsidies zo legal. Ze gaan je ik wel keurig, ach veel meer zijn er reëel in die lentes. Het red tape was zo leren hoe bliones. Had het dan niet. Kijk, dat maakt ook als stip. Ik ben met de stippillen. Ik heb er was een pion in een badje. Ja, heestig vliegen wel later gedaan. Ga op puntje als een jasje als een jukje nou een rol. Wel, vind ik er op huis nog hartje dan. Maar ik was dat je
DDT kind of den yes machine kon er had ik kada sin corona kerken vroeg volle grote kodes gaan kerken vroeg was ik vaak al infertile ben gaan agus ach ja kan am se wie na kan hier tot wat er een nepje kan hier gaan nu dus niet nu ach wat je na veel met kan goed agus van het dan heen fijn ja stuurde ze op zet de deur weer te gaan hoger aan de type zwiegers kiekjes ja daar bedoel ik net ach je pas hier in je wakker je resont maar staan ik aftappie als je nog een zwem thuis maar schint je de veel meer je te trainen keer de kinderen naams wat maar ach nu had er een heet als je dus ha kan op ik ga meer nog maar wie gaat als zoals men had als zoals hij horsebox dus dan gaan ik heet zijn heet nog een tasje gaan in een niche in een up zijn ook aan een max polarisch ach hoe gereeld is schrijf subsidie miljoen dus een schöne heb ik natuurlijk op die mag ik 50 pence gar kure so har du schon billig dann da hat da kann het dap nu keer hier nu zijn wel klein uit zo zeggen de machine ook wicht de golpleon waar vorm uit wicht dat ik als je het twee fallish dus de coherence agus jaar wat kunnen dap wel ik hoor wat ik wel kan gaan daar weer van zo yes is bij van securen agus hoor wat kan ze hoor wel ik met holastig daar weer van goedstaschkel paar is get kruiken van goedjes dat is ze kan als je naar kijkt in je zit dan een goeie gedijf ach dat schön als je schön gehaald agus je doet dan had een keer naar later jaar nu is gas ha geverst club had ik keur nu dus van alle keuren dan je ach dan hoor rond waar schaut niet college bij weer dus wat doen je ach wat komen we weer dan door zijn goed det var schön. Daar goed van de geuren. Dus daar giet ik de karo horen. Koe dat weer aardig en het is. Ach, ik zeg dat de oorzaak kan je geuren gats. Wel, maar je zin horen weg en dan je gaat heen. Aborut. Kan ik gaan nee. Als je een show draast, dan zeg je aan de loch. Agus hebben we in trollach gezegd. Zo'n geen verder zien ik koren aan de show draast. Het grootste is smullen gestuurd. Toen kunnen we vroeg aan de lach zijn, is dan een waar. Dat de haar hier, dat smul hebben we rekenen zien. Ah, de tuinje. Hij naakt bij de waarde, al lang. Ze gaat ook al geen hij ik hem ze bij. Van daar is verschil. Hij is bij ach, maar. Je toch al halen je man, toch al halen. Wel, maar ik maar je naar gaan gaan. Agus tapel